Hallo, ik ben Jaro en welkom bij aflevering 3 van Planet Coaster. We kunnen opeens de uitgaan. Wow, dat was niet de bedoeling. Kut. Delete. Weg. Goed zo. Het begint goed met de aflevering. En wij gaan even kijken of we deze luisteraars werkend kunnen krijgen. Van wel. En dan ga ik je even zien hoe ik mijn bank heb veranderd. En ik krijg een achievement. Dat vind ik natuurlijk geweldig. We gaan even deze test draaien. Hoe doen we dat? We moeten niet in onze hand hebben. We kunnen het gewoon open doen. We moeten de chat draaien. Nou, mooi. Wat we nu gaan doen is... In ieder geval, wat ik nu ga doen... is jullie laten zien... wat dit is. Ik heb hier een stukje bak gedaan. Heb hier een ja. Wat is er eigenlijk? Een eind. Ding. Gedaan. Ik wil lekker een eindje kopen. Ze zijn niet tevreden trouwens. Maar oké. Waarom niet trouwens? Dat weet ik nog niet, hoe dat allemaal werkt. Je kunt hier wel de prijs omlaag zetten. 8 euro voor een eindje. Godverdomme, dat is fucking duur. 8 euro voor een eindje. Jezus. We hadden geloven dat ze niet komen. Oh my fucking god. Alleen, kunnen we ook diepen? Ja, dat gaat veel makkelijker. Doe maar 1,20. 1,20. Het moet wel natuurlijk variatie zitten. Dus dan doen we hier 1,30. 1,36. Beetje apart. 26. Beetje apart, maar oké. Nou, die begint weer te draaien, denk ik. Dit is een ander iets. Dit is een snackbar. Zoals van een spektakel. Zo kopen. Die kost 3 euro. 3 euro. 3 euro. Hoppa. Dat is een beetje betaalbaar. Dit is... 400 euro. What the fuck. Dit is gewoon 4 euro. Nou mooi. Ik denk dat die wel een beetje harder gaat lopen. Dit is natuurlijk de wedstrijd gebouw. Vlak 3 euro. Nou, om een trek mee te doen, doe ik gewoon 0,3. Dat is het voor de wedstrijd. Dat vind ik wel mooi.
blok 2 graden. Dat kan niet. Ja. Dat is niet om naar blok 3 ga. Maar dan doen we ook 20%. Opa. Mooi. Je moet betalen om naar de wc te gaan. Dus. En hier. Zo veel te doen, denk ik. Oh, we hebben al 870 euro verdiend. 15 euro, wat bedoel je? Nou, het is. Ik denk dat dat is. Compleet recept is. Maar we maken er 12 euro van. Ik vind het toch een beetje aangename. En ja. Wat gaan we nu doen? Wij gaan even kijken. Want ik zie. Dat is een paar mensen lopen, maar niet echt heel veel. Oh, dat had ik eerder moeten zeggen. Die guy staat bij me voor. Holy shit, holy shit. Ja. Opa, we gaan omhoog. Ja, dat je niet, Oh, we staan niet stil. Ja, ah, boeien, we gaan weg. Ik ga even wel tussen de ronden. Nee, jammer, maar die rij. Wow, ze rennen erop uit. Alleen maar een goed teken natuurlijk. Dit is een eigen punt. En hier loopt niks. Nou, boeien. Ah, we gaan hier doen. We gaan nog even. Oh, ik kom tot een idee dat we hier even een paar bankje moeten neerzetten. Want we willen natuurlijk wel even zitten op dit moment. Mezelf en vooral mensen zoals mij, die moeten even zitten. Alleen, waar staan die kutbankjes? Ik denk hierbij. Ja, hier. Hoppa. Oh, een prullenbak. Oh ja, we zien daar een troep liggen. Yes. Nou, we gaan een bankje zetten. Die mensen zitten daar. Lopen. Die krikken zich door dat er een keer een bankje komt. We gaan hier ook even een bankje neerzetten. En hier. Hoppa. Dit vind ik wel een mooi plekje. En ja. Oké. Is dat ook een troep? Doe het daar. Hoppa. Ik vind dit wel mooi.
Wat is dit, man? Wie is toen aangekomen? Dat is wel goed op zich. Oh. Dat was niet de bedoeling. En wie is toen aangekomen? Zetten we niet mooi weer. Weet niet waarom, maar ik vind het wel wat hebben. Wat vind je er hebben dan? Ja, dat weet ik ook. Mensen. Ik bedank jullie voor het kijken, liken, abonneren. En tot de volgende keer. Abonneer me wel. Hele lange domme kutaflevering. Weet ik wel. Tot de volgende keer. Hoi.